ga eens eventjes wat drinken. Maar als we in Brabant een feestje nodig hebben, dan bellen we Robbie van Daal. Ja. Oh ja? Klopt toch? Ja, dat over het algemeen wel, ja. Ben ik ook zeer... het is natuurlijk mijn vak, hè. Maar ik ben zeer blij dat u daar ook zo over denkt. Mensen dat lachen maken is absoluut een vak. Is dat ook jouw vak? Jawel, maar ik kan ook natuurlijk in een serieuze noot kan ik ook laten kraken voor de kijkers thuis. Als u denkt van, dat kan niet allemaal. Nou, serieuze noot kan ook. Maar het is de bedoeling dat we een beetje lachend, vrolijk, fris, helderend door het leven gaan. Robbie, dan nog iets, want je nieuwe single is toch een beetje een tragisch liedje. Is dat autobiografisch? Nou... Nee, dan lok je me natuurlijk uit de tent. Je bedoelt de single Leven lukt me niet met jou. Wat je hier doet dus? Ik kan natuurlijk niet vertellen dat het op mijn lijf geschreven is, want dan heb ik thuis nog op gezegd. Maar het had wel gekund, ja. Er waren wel momenten in mijn leven dat het op mijn lijf geschreven was. Maar het is eigenlijk een algemeen nummer, maar wel met een heel diepgaande, mooie, abstracte, snelle, introverte tekst. Nee, zeker. Natuurlijk, ik ben iemand die graag feeststemming creëert en maakt. Maar daarnaast ook hele mooie ballads kan zingen of wil zingen, laat ik het zo zeggen. Ik moet nog 2 nummertjes opnemen en dan is het album klaar. En voor de liefhebbers, 2 juni komt de allernieuwste single uit. En dat is weer iets, ja, ga ik nou lekker niet vertellen, maar dat is iets heel speciaals. Dus houd het in de gaten, 2 juni. Fantastisch.